kijken van top tot teen. VR moet hij een pas worden wellicht. Velmaat in de gulden kleur zwart. 1,73 is stopmaat. Heroïs AIS en BWP gekeurd. In Nederland is hij nog nooit op de keuring geweest. Hij is nog jong, grote hengst. En hier is de filosofie dat we deze hengsten nog niet aan de 7-dagen-test willen onderwerpen. Eerst netjes de tijd geven, eerst netjes opleiden. Johnson, Ferrol, Ramiro, Zet. En Joyce die heeft een microfoon voor. En die zal zelf even een en ander vertellen over de hengst Hero. Joyce, ga je gang. Ik heb Hero begin januari op stal gekregen. En ja, toen ik er voor de eerste keer op zat, toen ben ik maar eens even gaan kijken of Arjan en Kees die gelogen hadden dat het een vierjarige was. Zo verschrikkelijk veel balans, zo bij de les, dat ik echt dacht, wow. Dat was dus mijn eerste indruk die ik had toen ik erop zat. En dat heb ik gewoon nog dagelijks als ik op hem zit. Hij toont gewoon heel veel balans. Hij heeft de mogelijkheden tot verzamelen. Goed, dat moet ik even laten zien. En tot het verruimen. En hij heeft ongeveer een maand geleden met een week naar het verrichtingsonderzoek in België geweest. En ja, ik kan alleen maar zeggen op het moment dat hij bij het werk moest zijn, dan is hij er gewoon voor je. En elke dag weer deed hij er een schepje bovenop. En toen moesten we op een gegeven moment de gast eruit erop. En die kwam eraf en die zei op zijn Belgisch: Amai, magnifiek, dank je dat ik een paard mag rijden. Ja, zo is het ook gewoon. Zo voel ik het elke dag ook. En ja, ik denk dat ik er nog heel veel van hem kan horen. Ik snap er niks van mijn headset op. Maar ook in zijn galop vind ik voor een vierjarige nog zo'n groot paard. Die zoveel balans heeft. En kracht. Ik kan het horen. En mij gaat het net zo makkelijk. In terug. Ik kan ontzettend goed schakelen. En dit. Goed, zo, en ook nu in deze entourage. Hij is eigenlijk nog weinig van huis geweest. Het is natuurlijk ongelooflijk spannend voor de jonge paarden om hier naar binnen toe te gaan. Maar Hero denkt: oké, als jij zegt dat het goed is, dan doe ik het. Dus wat dat betreft, doet hij echt zijn paard meer aan. Super jong nog, dames en heren. We hebben de tijd bij deze hengst. We nemen er de tijd voor. Dat is wel net. Nou, nu vind ik het spannend, maar als ik zeg dat het goed is, dan vertrouwt hij daar nog op. Ik kan alleen maar zeggen, voor mij, die van zulke paarden, maakt het eigenlijk dagelijks heel plezierig. Josh, we gaan jou bedanken voor de show met school. Dames en heren, AIS, BWP gekeurd, Hero, Johnson, Malferro. We zien ook veel gelijkenis met Vader Ferro. Johnson, die het natuurlijk in de sport ook fantastisch doet, heeft hier in een bloedmooie zon. En Josh is er zeer te spreken over. Wij zijn er zeer te spreken over de presentatie van Josh met deze Hero. Die aan de rutgenologische kwaliteiten voldoet voor het KWPN. En die nog even zijn mooie trapmomenten laat zien. Ik zou willen vragen, een klein applausje voor Joris Lennarts en onze held Hero. Thank you.
voor een mooie maatstaf heeft. Veel talent. En hij doet me veel denken aan grootvader Benno. Begonnen trouwens in de springen bij dat. En de ordening is er super. Ja, bedankt. Mensen, we gaan weer springen.